Mijn naam is Geert Tichelaar en ik ben streekdichter van Noord-East-Friesland. Mijn doel is om poëzie meer zichtbaar te maken, meer onder het omdenken van een mensken. En daarom breng ik letterlijk en figuurlijk de poëzie op het dik. Mijn operatie tegelpoëzie ga ik rondom in de gemeente Noord-East-Friesland een tiental gedichten omgebracht op een stritten. Het idee is om zo op een onverwachte en leegdrompelige wijze mensen, jodes, in contact komen te letten met poëzie. Want waar zei dat poëzie dreig wezen mag en alleen nog maar in een boek te lezen. Daarom roep ik je op, ga erop uit en vind alle 10 gedichten. Deel ze op de sociale media met #tegelpoëzie.